Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. De wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje... Welkom bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. En deze keer is dat vanuit Alpaca World hier in Koewacht. En we gaan weer opnieuw aan het feesten natuurlijk, want ja, de zomer is natuurlijk niet voorbij. En dan wel met de vestingfeesten in Hulst. Welkom Monique, Stefan en Mathieu. Welkom hier. Dankjewel. Dank je. Leuk dat we weer gaan feesten natuurlijk. Leuk dat het weer in Hulst is natuurlijk. Er gebeurt genoeg in Hulst. Wat is er nou zo bijzonder aan de vestingfeesten? Monique. Gewoon 3 dagen gratis feest voor iedereen. En dat is eigenlijk wel een heel belangrijke die je zegt volgens mij. Want niet heel veel feesten zijn nog gratis. Daar moet je tegenwoordig entree voor betalen. Ja, dat klopt. En bij ons, wij doen ons best om het allemaal gratis te houden. En ja, het slaat aan. Want heel veel mensen zetten het in de agenda. En zijn toch aanwezig tijdens die dagen. Kijk, dat is het belangrijkste. Hoeveel mensen verwachten jullie, hebben jullie meestal rondom de vestingfeest met die 3 dagen? Weten jullie dat toevallig hoeveel mensen er langskomen? Vorig jaar hadden we rond de 1700 mensen op de vrijdag ongeveer. En op de zaterdag zijn we iets over de 2000 gehaald volgens mij. En de zondag rond, ja, ik denk de 900 à 1000 mensen. Dus, Leuk, gezellig dus. Een lekker gezellig feestje. Ja. Niet overdreven druk. Niet, nou, als je 2000 man op de Hulstense markt hebt, dan was het best gezellig druk hoor. Maar er is genoeg ruimte dan nog om heerlijk te kunnen bewegen. Ja, absoluut. Stefan, het programma. Ja, het programma. Kun je daar eens wat over vertellen? Zeker. Vrijdagavond gaan we gewoon beginnen om 8:00. En dan gaat Sandro, die opent met gewoon lekker gezellige inloopmuziek. En daarna dan komt Gin and Juice. Nee, sorry, de Cabin Crew. De Cabin Crew op vrijdagavond. Dat is een band uit de regio, Uit de hè? regio. En die hebben voor een paar jaar geleden al eens een keer op vrijdagavond gespeeld. En die gasten die komen vrijdag en dan daarna komt Menno de Boer met Barry Paf. Dat is een DJ DJ's duo. van de radio, ja. Ja, en dan Tigo en Sandro die sluiten de vrijdagavond af. Dat is een gezellig feestje. Ja, En dan is het alleen nog maar de vrijdag. dat is de vrijdag. Dan gaan we naar de zaterdag. Ja. Vertel. De zaterdag dan is het natuurlijk Rommelmarkt. Dat is op de bierkaai. En dan 's middags hebben we de Bagaderen. Daar kan Mathieu straks nog wat meer over vertellen. En dan het avondprogramma, dan krijgen we Monique Smit. Die in het begin van de avond. En dan Gin and Juice. En dan hebben we Rafael Kaffa nog. En dan Patrick DJB die sluit af op de zaterdagavond. Monique Smit komt natuurlijk hier niet uit de regio, dat is nogal een bekende naam natuurlijk. Ja. Hebben jullie ook, zoals DJB, zijn natuurlijk wel meer mensen uit de regio, denk ik? Ja, Gin and Juice komen ook uit de regio. Dat is ook uit het Hulst en omstreken. Ja. Dus Dat is wel heel erg leuk, denk ik, om toch ook lokaal talent. Zeker. Maar die gasten die zijn jaren geleden eigenlijk bij ons begonnen. Een jaar of 6 geleden, toen waren die gasten allemaal nog veel jonger dan nu natuurlijk. Dus het is toch altijd wel leuk om die progressie alle jaren te zien van die gasten. En die spelen nou door het hele land en nou echt wel op zaterdagavond bij ons weer op het podium. En dan is het eigenlijk ook juist heel erg leuk dat ze juist ook nog bij jullie weer op het podium staan. Ja. Ondanks de drukte van andere... Ja, gewoon hartstikke leuk om dat zo mee te maken. Ja. En dan hebben we de zondag nog. Zondag. Ook nog een volledig programma. Zondag hebben we ook nog een programma. Ja. Dan hebben we de zomercarnaval. Dus de zondag hebben we zo'n Braziliaanse samba-band met de danseressen en blazers erbij. Die lopen mee aan de optocht. En we lokaal hebben we dweilbands die meespelen. Dan, even denken, dan hebben we nog een act, dat is een vulgaire tribute. En ik probeer zelf al vanaf 2017 de echte vulgaire naar Hulst te krijgen, maar dat is gewoon niet te doen. Ja. Of ze kunnen niet, buiten carnaval is sowieso al heel lastig. Ja. Dus nu hebben we een tributeband gevonden. Dus nog helemaal in oprichting, heb ik begrepen. Dus we zijn benieuwd. Ja. We zijn benieuwd, dus ja goed, het zal wel een feestje worden.
Hoe moet ik die zomercarnaval zien? Zijn dat de carnavalswagens die we normaal gesproken in de winter zien? Of is het meer Meer ludiek. ludiek en Ja. Braziliaans gericht Ja. met Ja, de dweilbands en dat soort dingen? Ja, het is meer wat sneller in elkaar gezet, die wagens. En gewoon leuker om mee te doen. Dat is eigenlijk het idee. Gewoon, Doen dan ook dezelfde carnavalsploegen mee die normaal Ja. gesproken in de winter met carnaval meedraaien? ja, het zijn wel dezelfde mensen. Ja. Dezelfde groepen. Oh, bijzonder. En mochten er nog mensen zijn die mee willen doen, die kunnen Ja, uiteraard zich graag. aanmelden via de website. Ja, want ik ga er eigenlijk vanuit dat het natuurlijk niet alleen wagens zijn, maar ook gewoon loopgroepen Ja, inderdaad. en Individueel. ludiek, Ja. 1 man, 2 man, groepsformatie, Ja, zeg maar. Gewoon echt voor de lol. Puur, Ja. puur voor erbij zijn en een steentje bij te dragen voor Leuk, het feest. dat klinkt wel heel erg leuk. Ja. En dan sluiten we nog af met Sven Versteeg. Dat is ook een zanger die vorig jaar een hit had. Een hele goede Limburgse feestband. Ja, ook dat nog. Ja. Dat mogen we zeker niet vergeten. Ja. Knallerman. Het is natuurlijk niet alleen artiesten uit Hulst, dat zijn natuurlijk ook nog wel wat min of meer bekendere namen, zeg maar. Ja. Ja, leuk. Het begint al bij mij dat ik zeg van, goh, nou, dat wordt gezellig volgens mij. Moet ik die datum in mijn agenda zetten? Zou ik zeker doen. Zou ik zeker doen. Maar run, bike, walk. Ja, de Pagadder Run Bike Walk. Waarom maak je hem zo ingewikkeld? Waarom gewoon niet triathlon? Maar ja, dan moet je gaan zwemmen. Nee, en dan moeten we in de bierkaai en Ja. dat gaan we niet doen. Dat hoorde niet. Dus we hebben de aansluiting gezocht vorig jaar met de wielerkoers in Hulst. Die ons ondersteunen, ook in de organisatie van die sportieve zaterdagmiddag. Van die Pagadder Run Bike Walk. En je kunt dus op die dag de kinderen vooral tot 12 jaar mee fietsen in de dikke bandenrace. Vanaf Dat is half alleen 1. voor kinderen. Alleen voor kinderen tot en met 12 jaar. En dan starten we vanaf een uurtje of 2 met de Pagadder Run. Die is enkel voor de kinderen ook tot 12 jaar. En dat is 1 of 2 rondjes rond de Basiliek in Hulst. Altijd hartstikke leuk. Idem dito aan het parcours van de bike, zeg maar van de dikke bandenrace. En dan aansluitend om 2:30 starten we met de vestingrun. En die gaat uiteraard over de vesting van Hulst. En dat is dan ook voor de kinderen of voor de volwassenen? Dat kunnen de kinderen ook doen, maar dat zijn dan nog wel iets oudere kinderen vanaf 12 jaar en ouder. En die kunnen dan in groepsformatie, in estafettevorm kunnen ze deelnemen. Maar je kunt hem ook in duo of als enkeling doen. En dat is een route van 3,7 kilometer die 4 keer afgelegd mag worden. Dus of je doet hem totaal en dan is het 15 kilometer in je eentje. Of je doet hem in duo, dan is het uiteraard ongeveer dus Een soort allebei van 7. estafette Ja. wordt het dan. Ja, inderdaad. ook ik begreep hem al niet helemaal goed, maar nu snap ik hem Ja, inderdaad. inderdaad. Hoe ziet die walk dan? Dat is die... Die start dan 5 minuten over 2:30. En dat is een mooie wandeltocht van 5 of 10 kilometer door het mooie Hulst. Ook hebben we daar de linie aan opgenomen, vooral bij de 10 kilometer. Dus daar kun je ook aan meedoen. Ja. Maar is het nu dat je dus en die run gaat doen en die bike gaat doen en die walk gaat doen? Of mag je ook kiezen? Dat je alleen maar 1 onderdeel doet? Je mag kiezen uit een van de onderdelen. Dus meestal doet de jeugd bijvoorbeeld mee aan de dikke bandenrace en of ook nog aan de Pagadder Run. Als ze daarna zouden willen om met papa en mama nog heerlijk mee te gaan wandelen om 2:55 met de walk, dat kan uiteraard ook. Dus het programma is wel zo opgesteld dat je dus meerdere onderdelen kan kiezen, vooral voor de jeugd. Voor de volwassenen is het eigenlijk de vesting Run. Die start om 2:30 over die totaal 15 kilometer. Ja. Dus het is niet zo dat ik riep net gekscherend triathlon natuurlijk, maar ja, daar doe je natuurlijk 3 disciplines achter elkaar. Dat wekt meteen de indruk dat dit ook 3 disciplines dat je die achter elkaar moet doen. Dus vandaar dat ik het vroeg. Het is separaat. Het is separaat en je kan zelf kiezen of je en doet of. Juist, Ja. klopt. En voor de kinderen nog even goed om te melden dat dus de dikke bandenrace en ook de Pagadder een gratis deelname is. Oké. Dus Zijn er dan ook nog prijzen aan verbonden? Is het ook nog in een wedstrijd? Uiteraard. Of is het gewoon de alleen snelste per categorie krijgen een welverdiende mooie bronzen Pagadder. De echte originele Kijk. Pagadder.
waarom gestreden kan worden. Dus dat is zeer belangrijk om ook nog heel eventjes te vermelden voor de deelnemers die keihard willen gaan die dag. Die pagaddes worden in Huls niet zomaar uitgedeeld natuurlijk. Nee, dat is alleen voor speciale mensen die dat verdienen. Dat moet je verdienen. Daar moet je echt wat voor doen, zeg maar. Inderdaad. Die Run, Bike, Walk, is dat iets wat jullie al jaren doen of is dat er nog niet zo lang? Dit wordt de 5e editie. Vorig jaar heeft dus die dikke bandenraces aangesloten. Dus dan hebben we dus vanaf dat jaar, vanaf afgelopen jaar, dus ook die bike erbij. Vanaf de eerste editie hebben we wel het wandelen en het hardlopen. Dus dat wordt de 5e keer wandelen, hardlopen en 2 jaar dus nu ook met de dikke bandenrace erbij. In samenspraak, het wandelen trouwens is ook met wandelsportvereniging Zelderust uit Terneuzen. En dus zoals ik al zei, de dikke bandenrace samenspraak met de kermiskoers Hulst. Is dat voor jullie belangrijk dat je dit soort samenwerkingen hebt met de wandelvereniging of de koersorganisatie om dit soort dingen georganiseerd te krijgen? Absoluut. Want het organiseren van zo'n evenement is allemaal niet zo makkelijk meer tegenwoordig. Nee. Zeker niet als het over 3 dagen gaat. Ik bedoel, dat vraagt nog best wel wat. Ja, klopt. De samenwerking opzoeken is dan vaak heel belangrijk. Ook bij deze evenementen, ook voor je vrijwilligers bemand te krijgen, zeg maar, op die dag zelf. Dus dat is voor ons een welkome aanvulling als dergelijke organisaties die ervaring hebben. Met bijvoorbeeld een dikke bandenrace of met hardlopen. Waar RKHV ons ook ondersteunt trouwens, de atletiekvereniging uit Hulst. En natuurlijk ook de wandelsportvereniging Zelderust die dan voor ons helpt in het opzetten van die 2 wandeltochten. Ja. Jij liet net het woord vrijwilligers vallen, dat vind ik wel een interessante. Want je hebt natuurlijk best wel wat onderdelen. Je hebt een rommelmarkt, je hebt een zomercarnaval, het sportieve element, maar natuurlijk ook gewoon nog allerlei andere dingen. Zijn er nog genoeg vrijwilligers om dit soort dingen te kunnen doen? Dat is voor veel mensen, denk ik toch, of veel evenementen misschien wel een grote vraag om dat voor te kunnen laten bestaan. Dat klopt. En zoals bij elk evenement en bij elke stichting hebben wij daar ook mee te kampen. Maar we hebben gelukkig wel een vaste basisploeg die ons bijstaat. Zeker ook belangrijk voor de opbouw en het opruimen van heel het evenement. Want wij zitten natuurlijk midden in de stad. En dat moet zo snel mogelijk gebeuren. Ja. Ook tijdens het evenement moet er ook, de bar moet bemand worden. De bandjes controle, het moet geveegd worden, nou ja, noem het allemaal maar op. Er moeten dranghekken gezet worden en weer terug weggehaald. Daar heb je mensen voor nodig. En daar kunnen we ook altijd nog mensen bij gebruiken. Ja. Want ja, dat is dan meteen ook weer wel een oproep. Het is heel leuk om dat samen met een vriendengroepje of zo, om dat te doen. Dus mochten er nog mensen zijn die kijken en die interesse hebben, altijd welkom. Ja. Het is natuurlijk van het jaar van de vrijwilliger, dus vandaar dat je riep hem al en vandaar dat ik erop doorging. Omdat het inderdaad niet jullie zijn niet het enige evenement die daarmee te kampen hebben. Dan heeft elk evenement heeft dat en wij krijgen ook heel vaak de vraag dat er nog op allerlei plekken vrijwilligers gezocht worden natuurlijk. Hoe doen jullie dat nou? Doen jullie nou iets speciaals waardoor je die vrijwilliger vast kunt houden, waardoor die vaste kern dan ook een vaste kern blijft? Ja, we proberen iedereen belangrijk te maken en te laten voelen ook. Dat iedereen een onderdeel kan zijn van het evenement. Dat is eigenlijk in het begin, toen we begonnen, ik weet nog goed, de eerste jaren toen ik erbij kwam, dan hebben we de hele opzet met 3, 4 man gedaan. En dan van lieverlee komen er mensen bij en die vinden dat leuk. En daarna doen we een evaluatieavond. Gelijk een drankje, een hapje erbij en proberen we toch mensen belangrijk te maken. Zo zijn we vorige week al begonnen met Team Infra om een vergadering te beleggen. Iedereen komt alle keer bij elkaar op het groot scherm van kijk, dit gaan we doen, dat gaan we doen. Wie wil dat invullen? Wie wil... Kunnen mensen even meenemen in het hoofd naar huis. En komen er altijd vragen bij van dat ging vorig jaar niet goed, is daar aan gedacht. En dan maak je toch mensen er meer bij betrokken en dan dat werkt wel. Ja. Wat voor soort mensen zoeken jullie nog? Zijn er op bepaalde plekken misschien nog vrijwilligers die je zoekt waarvan je zegt, we hebben echt heel specifiek barpersoneel nodig? Of... Nou, dat kan eigenlijk allemaal. Ja, maar het meeste wel handjes. Hè? Handjes, tijdens die dagen
even hand- en spandiensten kunnen verrichten. En dat hoeft geen hele dag te zijn. Hè? Vliegende kiepjes Ja. die Ja. je op bepaalde momenten in kunt zetten om Maar dan van wordt- allerlei soorten dingen te doen. Maar dat wordt ook allemaal van tevoren echt wel redelijk strak gepland. We hebben nou iemand ook bij bestuur zitten die alleen de vrijwilligers op zich neemt. Dus daar wordt allemaal van tevoren allemaal wel over nagedacht en ook gecommuniceerd. Dat waren dan vroeger wel eens wat verbeterpuntjes, maar dat we proberen we toch elk jaar wel strakker te krijgen. Is het evenement nu hetzelfde, behalve de artiesten natuurlijk, maar qua indeling? Hè? Dus het programma, Rommelmarkt, Zomercarnaval, het sportieve stuk erin. Is dat hetzelfde als vorige jaren of zijn er ook nog dingen in veranderd? Nee, dat is wel In principe van ons uit niet. Ja. Er is dan wel dat ene evenement wat dan ook nog op de zaterdagmiddag is, dat is van een andere organisatie. Ah. Dat heet Festival. En dat is op zaterdagmiddag tot 9:00. En op zondag is er nog, dat wordt sowieso georganiseerd in Hulst, een torenbeklimming en een vestingwandeling. Waarbij mensen zich in kunnen schrijven via het toeristisch infopunt. Oh, dus Maar- dat is 2 vliegen in 1 klap natuurlijk als je nog een beetje van de geschiedenis van Hulst mee wil Ja. krijgen. Dat klopt. Ja, dat is wel heel erg leuk. Zijn er nog dingen die jullie er aan toe willen voegen waarom mensen nou specifiek in dat weekend alles even vrij moeten houden naar de vestingfeest te komen? Ik denk dat we het heel kort kunnen samenvatten in het is een weekend voor iedereen uit de omgeving, maar ook daarbuiten. Dus je hoeft niet per se uit Zuid-Vlaanderen te komen. Het is laagdrempelig. We willen graag er een feestje van maken. Dat hebben we de afgelopen jaren ook kunnen waarmaken en dat willen we ook zo houden. We willen dat iedereen feestelijk daar naartoe komt en ook feestelijk weer het terrein verlaat. En vooral het feestelijke in de artiesten terug laten komen, zodat het mensen op het terrein heerlijke avond en ook overdag tijdens de sportieve evenementen en het zomercarnaval heerlijk kunnen genieten. Mooi. Van het Bourgondische Hulst. En we hopen op lekker weer en dat de mensen kunnen genieten van een heerlijk drankje op de markt en een hapje. En hopen dat ze een heel leuk en een goed weekend hebben. En hopelijk volgend jaar dan ook weer terugkomen naar zoiets moois. Ik denk dat het qua organisatie goed zit. Het enige wat we niet kunnen beïnvloeden is natuurlijk het weer. Ja. Dus daar hoop ik dan ook dat jullie daar succes mee hebben in dat weekend. Ik wil jullie danken voor jullie toelichting. En ik ga ervan uit, het klinkt voor mij heel gezellig, dus dat gaan we ook gewoon ervaren. Dat kunnen de kijkers thuis ook gewoon. En ik wil jullie bedanken voor het kijken en graag tot een andere keer.